De Make-A-Wish Stichting duidt al sinds 1989 de wensen van zieke kindjes in vervulling laten gaan, zo ook afgelopen zondag. De Make-A-Wish Stichting heeft afgelopen weekend in Limburg een wensrit georganiseerd. Diverse cabrio's, klassieke auto's en sportauto's hebben daaraan deelgenomen. In totaal werden €6.500 opgehaald en dat geld is bestemd voor kinderen die een speciale wens hebben. De kinderen hebben een levensbedreigende ziekte en kunnen die dag even vergeten dat ze patiënt zijn. De wensrit van afgelopen zondag leidde langs diverse kastelen. Er was medewerking van onder andere kasteeltuinen in Aarsen, het kasteel in Moffert en Mondoverde in Landgraaf. De rit werd geopend door de 6-jarige Job. Job is helemaal gek van auto's en weet alle merken feilloos op te nemen. Zelfs de klassieke auto's werden door hem herkend. De rit begon in Noord-Limburg en ging via Tegelen naar Baarlo en Kessel. De eerste tussenstop werden gemaakt bij het kasteel in Moffert. Bij de ruïne werden geluncht door alle 257 deelnemers. Daarna dook de Make-A-Wish Caravan Zuid-Limburg in en werden onder andere Wielrevaals, Epe en Landgraaf Mondoverde aangedaan. Zo'n 130 auto's hebben ruim 200 kilometer door het Limburgse land gereden. En daarna kost dus ook het bedrag bekend werden gemaakt. €6.500 was er ingezameld voor Make-A-Wish. Het was de eerste keer dat deze bijzondere toertocht door Limburg trok. Die vindt ook in 2018 weer plaats op zondag 10 juni. Opgeven kan via wensrit.nl.